Wat ik in die kamer heb gezien is een door en door fatsoenlijk, liefdevol gezin. Die hebben gezegd, we laten je niet in de steek. En het kan niet zo zijn dat jij dat bij volle bewustzijn hebt gedaan. Dat heb ik die mensen horen zeggen. Dat zijn vrouw en zijn kinderen geloven niet dat hij bij bewustzijn was toen hij dat deed? Nou, ze geloven, in het begin geloofden ze niet dat hij het echt had gedaan. Maar ja, als hij dat vertelt, en ik heb het later ook nog, ik heb nog een uur met ze gesproken. Ja. En dat zal in moeten zinken, maar ik denk niet dat ik dat nog een keer de tweede keer mee ga maken. Nee. Advocaat Jan Vlug zei juist verder in Nieuwsuur dat Jasper S. al na 10 minuten sinds zijn advocaat zei: ik heb het gedaan. En dat hij het 13 jaar lang geheim houden had om vrouw en beide band, die toen nog heel jong waren, te sparren. Op de laatste dag van het DNA-onderzoek in oktober dit jaar gaat Jasper S. dan toch naar Kolm om DNA uit te stingen. Vrijwillig. Hij zegt, ja, eigenlijk wist ik wel dat het spel uit was. Ik wist dat ze uiteindelijk toch wel bij me aan de deur zouden komen. Het net sloot zich. Het net sloot zich. En zei hij, ik vond het op zich... Hij zei, ik vond het zo moeilijk om na 13 jaar zelf naar de politie te stappen. En te zeggen van, nou, hier ben ik, dit heb ik gedaan. Waarom was dat moeilijk voor hem? Nou, dat is nogal een stap. Dat is, ik bedoel, als je ziet wat het in het land en in Friesland en in de omgeving heeft losgemaakt, al die jaren, het is nooit echt uit het nieuws verdwenen. Dan kan ik me wel voorstellen dat je ervoor kiest om jezelf te laten betrappen. Want zo was het eigenlijk. Ja.